Wat is het geheim van de Hollanderwiek? Bewenners willen er net meer waaien. En Inge de Bruin, die is daar één van. En wat weer de Aroene mannen opvallend in de media? Wietse Visser had zijn vizier op scherp staan. Welkom bij Bient, waarin we dolfijn zwemmen laten kennen bij jou in de huiskamer. Ik ben echt van die beelden, weet je, helemaal bij voortdremen. Benno Brada, welkom. Jou zwemmen heel vaak met dolfijnen, hè? Ja, absoluut. Ja, het is een fantastische ervaring. Het is, wij doen het over de hele wereld, hebben we het tot nu toe gedaan. En we zijn er zo enthousiast over. En toen we eerder in contact kwamen met de mogelijkheden van virtual reality, want daar gaat dit over. Daar werden we zo enthousiast over dat we zeiden van, hey, dit is een ervaring die we eigenlijk toegankelijk moeten maken voor iedereen. Ja, want omschreeuw die ondervinding is. Wat is dat gevoel van zwemmen? Hey, jij met ooit dien? Wietse? Nou, ik ben ooit met de BNB inderdaad dat we hier aan op Bali gaan volgens mij dolfijn zwemmen. Ja. En is dat een mooi gevoel? Ja, wij zwemmen uitsluitend met vrije dolfijnen, met wilde dolfijnen. Dat is heel bijzonder. Op een gegeven moment kom je een groep tegen van een pot, zoals dat heet. Tot wel 150 dolfijnen. Die integreren je in hun zwemtocht. Dat is net beangstigend dat ze niet het is op jou fantastisch als je je op ze af ziet komen. Ik bedoel, en ze bepalen zelf of ze je opzoeken of niet. En op het moment dat je met hun mee kan zwemmen en een stukje mee kan zwemmen, ze in de ogen kan kijken, het geeft je een totaal gevoel van vrijheid. Natuurlijk ook omdat je onder water bent, dat sowieso ook. Maar het is met name de interactie die je met hun hebt. Het is een unieke ervaring. En je merkt hun intelligentie ook. En je merkt hun intelligentie, dat is het. Ze scannen je, ze kijken je aan, ze spelen ondertussen met elkaar, want dat zie je ook. Je ziet hun enorme familieband. Moeders die hun kind laten zien in plaats van dat kind achter de moeder verschuilt. En viel je dan net een vreemde ein in eend in de bijt? Dat ben je natuurlijk wel aan de ene kant. Maar het is, je voelt je zo welkom en je voelt je zo geïntegreerd. Ja, het is een fantastische ervaring. Ja, en je vindt eigenlijk iedereen die met dat ondervinden kennen. Heel graag. En je luidt een prachtig ding op tafel. Nou, we beginnen voor dadelijk. Het wordt lang, ja. Ja, wat is het? Nou ja, het wordt steeds meer bekend. Natuurlijk al een paar jaar is er sprake van virtual reality. Althans, dat die ontwikkeling eraan zit te komen. Het wordt steeds hanteerbaarder. Ons idee is om van het najaar, eind van het jaar, een aantal filmpjes te gaan maken die je kunt downloaden op je mobiele telefoon. Die vervolgens kun je die afspelen in een virtual reality bril zoals deze. Ja. Nou, ik kan je wel even iets kort laten zien hoe dat dan gaat. Er worden ook al wel filmpjes gestreamd. En dan op dat moment, dan krijg je de overweldigende ervaring die je ziet. Moment, ik zal even kijken hoe dat moet. En van wie is dat dan? Dit is een filmpje, dit is zwemmen met haaien. Dat is niet wat wij willen. Dit is net het leuke van dolfijn. Nee, precies. Maar dus, kijk maar even en zie om je heen wat je ziet. Dit is dus met haaien. Ja. En er is nog helemaal niks met dolfijnen gedaan. Dus, dan kun je... Oh. Ja. Ik zeg een skipswrak. Ja. En je voelt je totaal, zal ik maar zeggen, daar. En allerlei bubbels. En allerlei bubbels, ja. Dit is, was dat een shit? Ja, maar je mist het echte water niet? Nee, de ervaring is natuurlijk ook zo. Je hebt ook filmpjes bijvoorbeeld dat je in een achtbaan zit. Nou, binnen 3 seconden voel je net zo misselijk als in een achtbaan. Ja, nou, dat is... Maar dit is leuk voor u. Wietse vindt het ook wel mooi volgens mij. Maar die zijn we kwijt. Je wil ik een speciale doelgroepje maar jongens. Ja, dat klopt. En naast het feit dat we gewoon de beelden voor iedereen... Ja, jou maar even terug. Naast het feit dat we dit voor iedereen beschikbaar willen maken, gewoon voor mensen die helemaal weg willen dromen met het zwemmen van dolfijnen, willen we ook gaan onderzoeken of je hiermee een behandeling kunt starten voor autisme, voor kinderen met een autistische afwijking. Ja, want ik nou nog bij Gelieks naar Curaçao om die ondervinding te krijgen. Precies, nou dat is duur. Bovendien, dat is net voor Elsen Invultline. De dieren die zitten in gevangenschap of semi-gevangenschap. En daar zijn zulke goede resultaten mee dat wij gewoon willen onderzoeken
of we deze beelden en dit concept ook kunnen gebruiken om dit aan te bieden voor kinderen met autistische beperking. Ja, dat is een prachtig initiatief. Maar is het wel maar een korte vegeliekje? Ja, nou ja, dat weten we pas. Het echte zwemmen, het echte onruitje. Dat weten we natuurlijk pas op het moment dat we de beelden hebben. Dus dat is aan de ene kant. Aan de andere kant, alle andere beelden die tot nu toe gemaakt zijn zo overweldigend. Nou, je keek er zelf net naar. Ja, het is prachtig. Het is heel mooi. Ja. Hoe heet dit, Benno? Hoe noem je dit? Ons project heet de Dolphin Swim Club. Dat is onder welke titel we dit doen. Ja. Dus we hebben daarvoor de Dolphin Swim Club opgericht met het doel om, zal maar zeggen, in dat project dit te doen. Dit heet Virtual Reality, zwemmen met dolfijnen. En wij dus heel specifiek op gebied van autisme. Dat zullen we moeten kijken wat daar... Of dat inderdaad... Maar goed, nogmaals... Nog even een heel bijzonder aspect. Want je hebt hier een klapper op, jong, van dit jaar we dwan. En toen gebeurde er iets heel bijzonders. Ja. Want je wennie ik voor een pad in Zweden. Ja, dat klopt. En we wonen in Zweden aan zee, aan de Baltische Zee. Ja. Daar wonen we al 17 jaar, de helft van het jaar. In de Baltische Zee komen geen dolfijnen voor. En die zwemmen overal ter wereld. Wij zwemmen overal dolfijnen, maar niet in Zweden. Wij starten dit project op Kickstarter. Dat is een groot Amerikaans crowdfunding platform. En de dag daarna krijgen we de melding... er zijn 2 bottlenose dolfijnen in Zweden. Vlak tegenover ons huis. Het moet zo wezen. En bijzonder. je bent er zwommen. Toen zijn we er natuurlijk heel snel naartoe gegaan. We hebben ermee gezwommen. Mijn vrouw is heel fanatiek. Ja, ik ben fanatiek. Ze zijn nog fanatiek. Ze heeft als eerste met die dolfijnen gezwommen. Ze is inmiddels ook 2 keer op de Zweedse televisie al mee geweest. En vanmiddag kreeg ik nog weer beelden door. Ze heeft er weer mee gezwommen. Ja, practice what you preach. Zeggen ze. Ja, dat doen we. Dus het is het feit alleen dat al gebeurt. En dan zie je ook weer daar, die dolfijnen zoeken mensen op. De kust van Zweden is 20.000 kilometer lang. Maar ze zoeken precies die plaatsen op waar mensen kunnen komen. En dan je hem gewoon opzocht. Nee, maar wat je ziet, het enthousiasme van kinderen, van iedereen die aan de kant staat. Ja, het betovert mensen gewoon. Het is fantastisch. Een heel soort, we met Aaron, een heel soort succes met je project. Dank u wel. Ja, dadelijk het laatste deel van de Rigo Ted Roosendaal in Londen. Zij ziet het naar inspiratie voor haar nieuwste theatervoorstelling. Maar eerst een van de meest karakteristieke buurten van Ljouwert, het wordt 100 jaar. Maar wat maakt de Hollander Week nou zo speciaal? Inge de Bruin, je weet daar al hartstikke hele lippen. Ja. Wat maakt die week zo speciaal? Kun je daar een antwoord op jou? Daar lezen meer roots. En het is daar smoek, het is daar veilig, green. Het is heel uniek. En de ligging vlak achter het station, daar is alles heel dichtbij. De skrommels, de winkels. Ja, de gemoedelijke. Dat is gewoon de meesten super. Die te wennen? De meesten die er wennen, maar ook de hoezen op zich. Het karakteristieke van de hoezen, het liedse. Het leek het aan de boetekant echt heel lieds. Sommige mensen zeggen ja, kabouterhoeske. En dan komen ze binnen en dan zeggen ze, toch een volle grutte wenkamer en wat een grutte gang en wat een grutte wc. Ja, het is gewoon heel bijzonder. Ja, nou bestaat die week 100 jaar. Ja. Reden voor een feestje. Ja. En dat vier je hem dit weekend met de open huizenroute. Ja. Meestal mooi bij iedereen naar binnen rennen? Nou, net bij iedereen. Alleen nog de mensen die er dus om mij doggen, weet ik er dus één van ben. En waarom dat ik er om mij dog, dat is echt een eerbetoon om mijn heid. Om Stef de Bruin. Want? Mijn heid is Vivian Lien is een stoon, maar die had echt op de barricaden staan van het behoud van de Hollander Week. Want de hele buurt zou sloopt worden. En dat mocht natuurlijk net gebeuren van zo'n uniek plakje. En te geren mijn heel soort orenmeesken, waaronder ik Tom Sandik, is hij op de barricaden staan. En uiteindelijk had dat resulteerd in het behoud van de week en in renovatie. En daarom weten we er nou nog. De bestaan voor, maar de rest van de week ik wel, denk ik. Ja, als hier in de kantoren staan. Ja. Ken je hem de Hollander Week in Ljouwert? Die met Barry Ljouwerters? Ja, absoluut. Ja, nou, mijn vrouw heeft daar gewoond en die had een buurvrouw. En die zei, ik heb ook een tijdje in Leeuwarden wonen, maar dat was helemaal niks. Vleug had er naar de Hollander Week. Is het een dwarp op zich? Ja, het is een dwarpje in de stad. Ja, ik ben een echt stadsmeis, maar ik ga altijd zijn van, ik wil wat landelijker willen. Maar eigenlijk is de Hollander Week een dwarpje in de stad, dus wat wil je dan nog meer? Ja. Daar ging ik dus nooit weer bij. Nee, nou ben ik even bij jou thuis, want je hebt een huizenroute, dat werkt ik maar zo'n QR-code. Ja. Een sticker op het door en dan kun je dat scannen.
het nummerbordje, daar zit een plaatje en dat kun je scannen met een smartphone. En dan sjost erop dus de geschiedenis van dat huis. Nou, daar hebben we even opnames van maken. Zullen we even een scan? Toen ik hem zelf inscande en toen ik leesde hoeveel mensen hier in dit huis wennen, voordat mijn paak en beppe hier kwamen, daar wist ik helemaal niet van. En ik het besef dat hier in dit relatief lietse huis toch wel 8 mensen wennen ha. Dat je hier 8 mensen slipt ha. Ja, daar wist dan niks van. En dat leest dan wat er in het archief staat en wat dan koppelen is aan die QR-code. Dus dat vond ik wel heel erg leuk. In dit huis gaan mijn paak en beppe wennen. En mijn heid, mijn zijn broer en zijn zus. Ik ben de 3e generatie en mijn zoon is de 4e generatie. Ja, dat is wel heel bijzonder dat het al de 3e generatie is die in datzelfde huis wennen. En zoon de 4e dus. Ja, en dat in die bloot er ik wenning. Dat hoop ik, maar uiteindelijk gaat er natuurlijk wel voort, hè? Ja, die maar ja, net misschien dat hij er dan weer ingiet als dat uiteindelijk misschien wel, ja. Want toen ik 16 was, toen de huizen renoveerd binnen, toen ben wij daar voortgegaan met mijn ouders. Dat was heel spietig, maar toen heb ik dus altijd gezegd van, ik kom daar weer om. Ja. En ik sta in Skreun. En ja, het is de meest geliefde wijk van Ljouwert. Het is ook nog eens een keer een monument. En mijn omke wennen nog in mijn huis. En die ging daar. En toen dacht ik, ja, dat krijg ik natuurlijk nooit. Want er wie een trein gaat dat is wel heel toevallig wezen, ja. Maar al die treinmensen woonden het net om een of andere reden. Ik weet net waarom. Het had zo wezen, maat. Dat kun je net voorstellen. Nee, dat kun je net voorstellen. En dat is maar een dolfijn. Ja. Het is dus helemaal op de goede manier is het gong. Ik hier net een kruiwagen of zo. En toen heb ik het huis gekregen. Ja. En daar ging ik echt niet meer bij. Nee, nooit net? Nee, nooit net. Één keer hoe wagen om voor te gaan? Nee. Als er nou dit weekend in komt en die zei van, dan krijg je €50.000 voor mij. Nee. En dan wil ik je winnen. Nee, dan knap ik het huis een beetje op en dan bleef ik er winnen. Dan blijft er ons nog winnen, ja. Ja. Moest nog flink aan de poets voor het weekend? Nee, dat zal je al klaar. Ja. Want wat verwacht je me van? Want er zijn heel soort huizen die zo'n QR-code hebben, dat mensen dat scannen kunnen en dat ze in een huis maaien. Nou, iedereen is welkom, zolang ze zich maar gedragen natuurlijk. Maar ze oor ook komen? Nee, alleen nog in de gang en in de woonkamer. En dan vertel ik het in een oor om mijn heid, wat die betekenen had voor de Hollander Week, wat er al je dieren had. Hij had boekjes kreund, toch? Hij had boekjes kreund, 50 en 70 hier op de Hollanderdijk. En hij had een heel soort filmjon hoe de hengelsport doen in het buurthuis. En hij had altijd voor de buurtkrant kreun. En ja, hij is echt een bekend gezicht in de Hollander Week. Ja, en dat verhaal dat mooi aan iedereen vertellen. Ja, dan ben ik grutskop. Ja. Heel veel succes het weekend. Dank u wel. Leefdesverdriet bracht haar in Londen en daar ontstier de nieuwe voorstelling Nachtvlinder, het laatste deel van uw reportageserie over Ted Roosendaal in Londen. Zit er alweer weer in? We zijn in East Dulwich en daar heb ik een paar maanden wennen met mijn boys, met Dean en Sam. Maar speciaal voor u komen ze van de morgen betiet van bed, dus we zullen even zien dat ze al een beetje vinden binnen. Hey! Good morning. How are you? I'm good. You look so good already. Yeah. Oh, You know what the way. time is Please it? come in. How are you? A little on the tired side. Dus dit ben Samuel en Dean en hier ga ik een paar maanden met hun wennen. En dit is eigenlijk mijn familie in Londen. Dus dit is mijn kamer. De eerste keer dat ik naar Londen ging, ging ik dus maar een week. Toen ben we één dag met elkaar, had ze me vregen, was ik even mij te ontbijten. En toen was ik even mij te winkelen. Ze we even nu eten. Dus zo ben we heel dag met elkaar voor het west. En toen hebben we gewoon via Facebook eigenlijk contact houden. En toen ik besloten hier om weer om naar Londen te gaan voor langere tijd, toen had ik hun bellen. En toen zeiden ze, ja, kom maar weer, hartstikke gezellig. En deze voorstelling Nachtvlinder gaat ik daarover. Om mijn ziektocht naar wieren onvoorwaardelijke leefde. Net het applaus van het publiek, net een vriendje die zei het is mooi, net een mem die zei het is goed genoeg. Als die bevestiging voortlittenkist en dus leven kist vanuit die liefde van diezelf en de liefde van de wereld, ja, dan ben je uiteindelijk vrij.
Oh, nou, ik ben gewoon een beetje verdrietig dat ik nog wel weer voort ga. Dus ik hoop ook dat wat ik hier leerd heb, mijn onafhankelijkheid, vertrouwen op mezelf, op mijn gevoel, net meer alles aanpassen, maar gewoon naar mezelf luisteren. Tuurlijk hoop ik dat uiteindelijk overal kan, ook weer in Friesland. De voorstelling Nachtvlinder van Ted Roosendaal gaat op 11 november in première in de Lawaai in Drachten. Ben we daar on de mediarubriek van Wietse Visser. Wietse, welkom. Ja, wat wie het van mannen, Wietse? Ja, nou, die mannen ben natuurlijk de vlechtelingen wel centraal zien. Doordat je 4 weken verlies ziet. Doe iedereen het over dat beeld van dat jonkje dat ongespeeld weer op de strand in marcheerde trui en blauwe broekje. En deze week zit Oranje centraal. Dus ik ga van reed naar Oranje bij wijze van spreken. En met name die vrouw die voor die auto waren. Ja, geen voetbal, maar het dorp Oranje in Drenthe. En dat is juist goed beeldvorming, uw manier van denken en ook heel erg sterk beïnvloeden in. Ja. 4 weken lang grut medelien met de vluchtelingen. En je hoort daar volle meer de problematiek van de Nederlanders zelf. En ja, zo'n juist goed beeld. Dat beïnvloed ik in. Ja. Maar goed, ik word daar nog net in eerste instantie handel aan. Maar het wie wel wat ouder mannen spelen. Laten we beginnen met de man van de man. Ja, de man van de man. Nou, dat is Wim Wenk. En die kist al. Ja. Weet je waar Wim Wenk is? Nee. Nooit van jij het? Wim Wenk is degene die in 1997 als allerlaatste de finish helle van de toertocht van de Elfstedentocht. Laten we zeggen, hij kwam 11 seconden voor tol. Beelden van je. Ja, daar is hij. Marjen Kroes. Ja. Handtekening. Een stempeltje. Ja. Dit is dezelfde aantal letten. Ja, dus krijg je het net meer. Nee, Wim Wenk. Waarom is hij de man van Wim Wenk, daar ga ik vriendelijk de kennis mee maken. Een hele leuke man. En hij is vregen om op 11 november, dat is dus van de 11e, om de officiële handeling te verrichten voor de opening van de Elfstedenhal. Ja. En het hele aardige idee daarbij is dat degene die als allerlaatste onaankwam is bij de Elfstedentocht, dat hij als allereerste het officiële rondje in de Elfstedenhal rieden maai. En zo is de cirkel weer rond. En dat is de cirkel rond. En daarmee is Wim Wenk een soort symbool van de breedtesport. En de Elfstedenhal, die shit voor de breedtesport. Iedereen is er welkom, van jong tot oud, iedereen mag daar rieden. En maar de winst van de Elfstedentocht en aanstek naar de Tialf had Friesland 2 prachtige ijshallen. Ja. En dat past ook heel erg bij wat was Friesland binnen. Het reed erin, zit in uw DNA, zeg maar zeggen. Ja. En daarmee is ook de toekomst van het reed erin in Friesland is meer of meer fast line. Dus dat is topmerken in Friesland die te westenen. Ja, topmerken. Ja. Nou, het verhaal van de mannen dan. Het verhaal van de mannen. Ja, nou, dat zit een beetje vast op dit film. Ja, dat we daar eerst even zien. Ja. Ja, een prachtige commercial van een heel betrouwbaar automerk. Ja, een heel betrouwbare jongen. Ja. Epke, Epke. Ik bedoel, waar is het de betrouwbare uit Epke? Ja, net Ian. Nee. Geweldige prestaties en betrouwbaar. En hij riet in de Volkswagen. Nou, en dat de oude normale de media goed volgen hadden, weten dat er iets aan de hand is met de Dieselgate. Riet hij in Volkswagen te volgen? Dieselgate. Ja, dat wel. Maar geen diesel. Nee. Nee, maar of het nou diesel is of net waar het in feite om gaat, is dat ze in Amerika ontdekten dat de Volkswagen sjoemelen met technische gegevens. Hè. Er is apparatuur in de dieselwagens ingebouwd, waar toch een verkeerde metingen komt en dat volle gunstige liep qua uitstoot. Hele skinne auto's in één keer. Ja, en dat past heel dal net bij een merk zoals Volkswagen. Volkswagen is de degelijkheid zelf. Altijd betrouwbaar geweest. En dan wordt in feite in één klap wordt zo'n merk
Er wordt een ontzettende grote deuk in Tabracht. Ja. En dat geldt net alleen voor de Volkswagen zelfs, maar ook voor eigenlijk de Duitse degelijkheid. Ja, die Duitse grondlichkeit, daar hebben we het altijd over. Dat is... Ja, en dat wordt, nou, laat ik zeggen, dat krijgt een deuk. En het had alles te krijgen met het feit van dat ze in Amerika een beetje vergeten binnen wat ze eigenlijk wezen willen. Waar ze zich heel erg op gefocust is van, wij willen Toyota voorbij in Amerika. Wat er gebeuren moet. En daarmee hadden ingenieurs van Volkswagen die in feite de vrije hand kregen. Met alle gevolgen van dien. Want ze hebben hun techniek of technisch inzicht gebruikt om in feite de zaak te besodemieteren. Maar ja, het autobedrijf, het merk, dat kunnen we nou net meer vertrouwen misschien. Maar hoe zit het met die imago van Epke? Rint dat nog eens keer? Epke rint geen enkel gevaar. Nee? Epke die concentreert zich... Nee, die had hier niks mee te krijgen vanzelf. Ja, en die kan zich heerlijk concentreren... Nee, die kan zich heerlijk concentreren op het WK. Ja. En dat er nog in de Volkswagen riet, nou, dat maakt het hem helemaal niks uit. Het maakt het hem net minder betrouwbaar? Nee, absoluut niet. Nee. Leeuwen hield het in die mooie blauwe eigen van hem. Wij Leeuwen in Epke, ja, dat dat is uw merk. Ja, uw wereldmerk. Maar ja, we rennen van een economische crisis een beetje in een vertrouwenscrisis. Klopt. Ja, klopt. De Volkswagen is een symbool van het feit van dat een hele grote dingen weer van stof staan. Die ben betrouwbaar. Dat die dus net vertrouwen is. En ja, dat geldt net alleen voor Volkswagen. Want er in de Aron hier binnen meer dingen in gebeurd. Neem de banken maar en de verzekeraars en de woningcorporaties. We kunnen het niet meer vertrouwen. Nee, ik denk dat een protte mensen denken van waar kunnen we nou nog wel vertrouwen. Heb je nog vertrouwen? Absoluut. Jawel? Ja. In dolfijnen. Dat is een goed punt. Ja. En in de Hollandse Week. Ja, precies. Ja. Maar wat maatschappelijk wel is dat er inderdaad wel van een vertrouwenscrisis sprake is. En ja, wat dat mij zich brengt, is wel dat mensen zich wat losvielen in waar ze oors en half ver stonden hier. Nou, en dat op dit stuit juist dat ook in nu vooruit gebeuren. De meesten zie je daar toch veel sneller de extremen op. Hè? En helaas mag dat zeggen, van waar het höchste razigheid, die krijgt vaak het gelijk op het moment dat mensen zich gewoon zeker vielen. Dus, valt het nog wel goed te praten? Is het, voor Volkswagen bedoeld? Nou ja, in het algemeen, hoe kunnen we dat vertrouwen weer omkrijgen? Ja, maar het A begint ook gewoon maar vertrouwen in jezelf. B, binnen er genoeg mensen en merken en instituties die het al nog prima doen. En daar mag hij gewoon al verstoren. Wat ik wel vind, is dat gewoon dat altijd wel voorbeelden wezen moeten. En die maken zich ook wel tonen. We zeggen, ja jongens, samen we maar elkaar omgaan. En hadden vertrouwen in. Ja, nou, dat is wel mooi weer. Goed zo. We beginnen naar het laatste onderdeel. Ja, dat had ik een beetje te krijgen, maar wat ik zou correct zei. Want doordat de mensen steeds meer tjenoerelkoren steen gaan, verdwijnt de nuance wat. En die heb ik ongesprutsen in mijn column. Dus dat wil ik even voorlezen. Nou, ben benieuwd. En ik zei zelfs leven nuance. Ik wie is verliefd op die. Want daar leerde ze mij dat er tussen zwart en wit een rood en kleur libbet. Dat er geen weerheid bestaat, maar weer nimming. Waar bist? Bist vlechten omdat het weer onkist wat je het verregen wordt? Of just onzichtbaar stiekem ta, hoe het dus vergeet zonder die? En wat just, robrazende meesken die een grutte geliekte verraad in slingerie. Op Twitter, op televisie, op stritten, in de kranten, ja zelfs in ons parlement. Op els podium dat romte jouwt, onloed, ongrut, onhut en onvolle. En op alle plakken werd soms meer opsmiet dan nuance. Dat denken we. Maar dat je mij bestoot het moordblomke van uw beschaving. Blijf alsjeblieft net aan de kant staan. Kom weer om. En laat eens weer zien dat er meer is dan zwart en wit en het eigen gelijk. Kom weer om, nuance. Kom weer om. Wat ook al best nou een flinkskof wordt, ik hou nog heel tijd van die. Mooi. Wietse Visser, Inge de Bruin en Benno Brada. Tegen dank voor je komst. En dit wie bient. Bedankt voor het channel en hier nog een hele noffelijke jong verder. Jan de Jonge is juurtedij trainer op Cyprus. Hij is morgen te gast. En is eigen Lul of de Vlies. Hoe de Chinezen bij Heerenveen. Dat dus morgen. In Biensport. Ni hao.